Reclame. Heeft het gevaar. Nou, is het wel bij. Zeker. Dan gaan we rij wat staan. Het was die vroeger op de training in de activiteit. Ze moet paard janken. Die kop klein niet, je kunt er wat open hebben. Kijk het, kijk het. Dat was een die ook al, die was ook al gefloten. Grote, dat is er ook.